Lieve Marielle, 9 maanden keken we uit naar vandaag en hier staan we dan. Best eng. Maar zoals ik altijd zeg, het komt allemaal goed, schatje. Ik ben ook zo ontzettend trots op je. Wat jij allemaal bereikt hebt, daar kan ik alleen maar jaloers op zijn. Lieve Marielle, wat ben je mooi. Ook al zie je dat zelf niet altijd. Voor mij ben je de mooiste, liefste en meest zorgzame vrouw die ik me kan wensen. Jij zal altijd eerst aan een ander denken voordat je aan jezelf denkt. En dat maakt jou zo bijzonder. Lieve Marielle, ik denk net zo vaak aan je als dat jij denkt dat je telefoon kwijt is. En dat is vaak. Heel vaak. Lieve Marielle, met jou wil ik oud worden. Ik hou van je. Lieve Mark, hier staan we dan na 7, bijna 8 jaar. Dit had ik van tevoren natuurlijk kunnen weten. Bij Mark duurt alles namelijk net iets langer. Je bent zo lekker stabiel en ik alles behalve. Maar daarentegen ben jij mijn thuis, mijn veilige haven en sta je altijd voor mij klaar. Lieve Mark, wij gaan het samen wel redden, dat weet ik zeker. Wat de toekomst ook mag brengen en hoe onzeker deze soms ook kan zijn. Jij geeft mij zekerheid met alles wat ik doe en wie ik ben. Ik hou van je en zal dat altijd blijven doen. Tenzij je weer in de auto van de buurman ligt te slapen. Dan even niet. Steady through the highs and lows, closer than your skin and bones. I'll be here for you, I'll be here for you. Shining in your darkest night, holding your heart in mine. I'll be here for you, I'll be here for you. I'll carry you through heartache and trouble and nothing drag you down. I want you to know I won't let you go. I'll be the one to give you rest. I'll be here for you. Verklaar jij, Mark, dat je aanneemt tot je wettige echtgenote, Marielle, en beloof je getrouw alle plichten te vervullen die de wet aan de huwelijksstaat verbindt. Wat is daarop jouw antwoord? Ja. Marielle, wat is daarop jouw antwoord? Ja. Meneer en mevrouw van Susteren, jullie mogen elkaar nu kussen.